Daar ligt de sterrenbeeld, de van allemaal. Daar ligt de sterrenbeeld, de van ons allemaal. In de gevangenis gaat de aalmoezenier rond bij de nou gevangenen. En hij begint zijn tour bij Charles. Charles, dit is nog maar van gisteren aangekomen. De cipier laat hem binnen en de aalmoezenier die gaat zo op zijn stoel zitten. Charles die ligt er zo lang als hij is op zijn bed. En zit een aalmoezenier en Charles, hoe voelt je? Oh, zegt Charles, dat gaat. Hoe dat gaat? Niet slecht dan? Duurt. Ik voel me gij toes. Allee jong, maar nou ziet het toch een sier van Charles. Nee, zegt Charles. Toes hebben we nog niks te zeggen.